Hallo en welkom bij Digital Ink, jouw online sidekick voor al je creatieve schrijfprojecten. In deze presentatie laat ik je zien hoe je met Digital Ink een verhaal van idee tot manuscript uitwerkt. Digital Ink werkt in iedere moderne browser, zoals Chrome, Firefox, Safari en Edge. Je hoeft dus geen software op je computer te installeren en je werkt altijd met de meest recente versie. In dit filmpje bespreek ik de versie van 15 februari 2021. Maar op het moment dat jij je proefabonnement start, zijn er waarschijnlijk al enkele updates geweest. Online betekent ook dat al je werk veilig is opgeslagen op een server die je via het internet vanaf elk apparaat met een moderne browser kan openen en bewerken. Om de applicatie te starten, typ je in de adresbalk van je browser digitalink.app en je drukt op enter. Je loopt nu op de inlogpagina. Hier start je een proefabonnement door op de link Maak een account aan te klikken. Je vult het inschrijfformulier in. Neem ook even de tijd om de privacyverklaring en de gebruiksvoorwaarden door te lezen. Ik zet een vinkje en ik klik op inschrijven. Mijn aanvraag is nu succesvol verwerkt en ik krijg een e-mail om mijn inschrijving te bevestigen. Ik heb het bericht ontvangen. Ik klik op de link die in de e-mail staat en mijn account is geactiveerd. Nu kunnen we inloggen. Na het inloggen land je op het dashboard. Hier vind je al je schrijfprojecten terug. Omdat dit een nieuw account is, zie je nu alleen de programmaopties om ideeën, fragmenten en schrijfprojecten aan te maken. Als je direct wilt schrijven aan een nieuw project, klik je op Start nieuw project. Je vult informatie in op het pop-up dialoog. Op dit moment ondersteunen wij kort verhaal, roman en dichtbundel. Het verschil tussen romans en korte verhalen is dat een roman uit hoofdstukken met scènes bestaat en een kort verhaal alleen uit scènes. Een dichtbundel heeft geen ondersteuning nodig voor verhaallijn en personages, etc. In het volgende scherm zitten we in het schrijfproject. Links staat de structuur met hoofdstukken en scènes. Het midden bevat een geselecteerde scène of hoofdstuk. En rechts is gereserveerd voor verhaalelementen zoals personages, locaties, etc. Digital Ink heeft het eerste hoofdstuk voor ons aangemaakt. Ik hernoem het naar het pistool. Eventueel kan ik een notitie toevoegen. De tekst van een hoofdstuk is onderverdeeld in scènes. We moeten zelf met de plusknop een scène toevoegen. Ik verander de titel naar Huisvredebreuk. Ik schrijf de tekst voor de scène en ik sla mijn wijzigingen op. Met de plusknop kun je vanaf een scène alleen een nieuwe scène toevoegen. Je geeft aan of je de nieuwe scène voor of na de huidige scène wil invoegen. Ik geef ook deze scène een titel. Ik schrijf een tekst en ik sla mijn wijzigingen weer op. Vanaf een hoofdstuk kun je ook nieuwe hoofdstukken toevoegen. Ook hier geef je aan of ze voor of na het huidige hoofdstuk ingevoegd moeten worden. Als je later je hoofdstukken en scènes toch anders wilt organiseren, kun je ze eenvoudig naar een nieuwe plek slepen. Ook scènes kun je van het ene hoofdstuk naar het andere hoofdstuk verplaatsen. En je kan ze natuurlijk ook weer terugplaatsen. Digital Ink is uitgerust met een autosave functie. Als je wijzigingen aanbrengt, wordt de opslagknop rood. En elke 30 seconden worden je wijzigingen opgeslagen zodat je werk bewaard blijft wanneer de browser crasht. Wil je dit niet of wil je de interval aanpassen, dan kun je dit in je gebruikersvoorkeuren wijzigen. Deze bevinden zich in het menu onder je schermnaam. Met de schakelaar kun je de autosave functie eventueel uitzetten. Ik pas de interval aan naar 90 seconden. Als een hoofdstuk niet meer past binnen je verhaal, kun je het verwijderen met het prullenbak-icoontje. Weg is ook echt weg en daarom moet je een verwijderactie altijd bevestigen.
En ook scènes kun je op deze manier weggooien. Via de knoppen rechts kan ik informatie vastleggen over de verhaallijn, personages, groepen en organisaties, locaties, gebeurtenissen en dingen. Als ik bijvoorbeeld op dit icoontje klik, schuift de lijst met personages open. Omdat deze roman nog geen personages heeft, is de lijst leeg. Met de plusknop maak ik een nieuw personage aan. In het volgende scherm leg je de informatie vast die belangrijk is voor het verhaal en om de consistentie te bewaken. Ik heb mijn hoofdpersoon Hugo aangemaakt en ik heb verschillende aspecten van hem beschreven, zowel innerlijk als uiterlijk. Ik kan nu ook een afbeelding uploaden die weergeeft hoe ik Hugo voor me zie. Zo, dit is Hugo. Ik sla mijn personage op en ik kom in de leesmodus. Door op dit potloodje te klikken kom ik weer in de bewerkmodus en kan ik weer aanpassingen maken. Die ik dan kan opslaan of niet opslaan. Zoals je ziet kun je de gegevens van het personage openhouden terwijl je aan het schrijven bent. Met deze pijltjesknop keren we terug naar de lijst. Ik kan het venster weer dichtklappen door op het kruisje te klikken of via het icoontje in de balk. Naast de naam van je project vind je de projectopties, waarmee je projectbrede acties uitvoert. Wil je bijvoorbeeld de titel wijzigen, dan ga je naar Beheer, Algemene informatie. Ik kan hier ook een omslagfoto toevoegen, zodat het project makkelijker herkenbaar is op het dashboard. Ik heb inmiddels de eerste paar hoofdstukken van mijn verhaal geschreven en ik wil dit voorleggen aan een aantal mensen om te horen wat ze ervan vinden. Daarvoor exporteer ik het manuscript, ook weer via projectopties, onder exporteer manuscript. Het manuscript wordt in een docx formaat gegenereerd en kan geopend worden in de meest gangbare tekstverwerkers, zoals LibreOffice, OpenOffice of Microsoft Word. Dit is hoe het er bij mij in LibreOffice uitziet. En nu kan ik het doorsturen, printen, wat ik maar wil. Als je klaar bent met schrijven, klik je op deze link om terug te keren naar het dashboard. Nieuwe ideeën komen vaak onaangekondigd opborrelen en je kunt of wilt er niet altijd direct mee aan de slag. Om te voorkomen dat je ze vergeet, heeft Digital Ink een ideeënboek. Ik heb een nieuw idee, dus ik klik op de optie Nieuw idee aanmaken. Ik noem het De avond ervoor en ik kan de titel later altijd weer veranderen. Ik upload een plaatje om het idee herkenbaar te maken in de overzichten. En ik leg mijn idee vast. Je ziet dat ik kan kiezen uit een idee, plot of synopsis. Soms begin je met een idee en werk je in een later stadium het plot of de synopsis verder uit. Een idee moet vaak wat tijd krijgen om te rijpen en het ideeënboek is daar een geschikte plek voor. Ik heb inmiddels een tweede idee vastgelegd dat voldoende gerijpt is en uitgewerkt. Het heet de Groene Steen. Ik heb een plot uitgewerkt, personages, groep, locaties en een ding. Ik ben nu klaar om te gaan schrijven. Dit is dus een andere werkwijze dan bij de schrijvende detective, waar het verhaal zich al schrijvende ontwikkelde. Via de link onderaan de pagina kan ik het idee omzetten naar een schrijfproject. Dit keer maak ik er een kort verhaal van. Alle informatie die ik bij het idee heb vastgelegd, zijn blijven behouden in het schrijfproject. Ik zou nu mijn idee in proza kunnen omzetten. Op het dashboard staat nog een derde optie.
namelijk fragmenten schrijven. Misschien krijg je een geweldig idee voor een scène, maar past deze niet in een bestaand schrijfproject. Dan kun je hem als een fragment vastleggen. Ik maak een nieuw fragment aan en noem het Urban Exploring. Ik typ de woorden die geschreven moeten worden en ik sla mijn werk op. Wie weet komt die scène later nog eens van pas. Je kunt fragmenten natuurlijk ook gebruiken wanneer je gewoon zin hebt om een stukje te schrijven, bijvoorbeeld als vingeroefening. Ik ga nu het fragment dat ik net gemaakt heb importeren in de groene steen. Via de plusknop kun je een fragment importeren. Deze optie wordt alleen getoond wanneer er ook fragmenten zijn. Het hele fragment wordt voor of na de huidige scène ingevoegd. Ik kies het fragment. En na de import mag deze verwijderd worden, dus ik laat het vinkje gewoon staan. En zo importeer je een fragment in een bestaand project. Dit was mijn introductieverhaal. Bedankt voor je interesse. Ik hoop dat je enthousiast geworden bent om Digital Ink zelf uit te proberen. Wij willen graag dat Digital Ink ook jouw sidekick wordt. Heb je daarom suggesties, groot of klein, om de software beter aan te laten sluiten bij jouw schrijfbehoeftes? Stuur ze naar support@digitalink.app. Heel veel succes met schrijven en hopelijk tot gauw.